Hey, yeah, Chase. So dis maar net 'n los number om julle te wys everything is in order. Volgende track is op pad, hy is die official single. Sy naam is Madoda. So terwyl ek op die beat ride. Ja, vibe met my van kykie. Ek is lankal al infected. Met de wit, mijn broer, ik lankal al infected. De ouwens was respected, dat is die beste ziekte was. En als ik lankal al infected, yo. Lankal al infected. Broer, ik is lankal al infected. De ouwens was respected, dat is die beste ziekte was. En als ik lankal al. Van mijn dag af weer die goed tekst van die dal af. Zing het met een woord, that's what I do for the babas. Zo moet niet water gooien, die brother man next to not as all eyes on me. Die way ik bled die plekken toepakken. True bras, since day one was ik all in. Hier heb omdat je dit gezingen, this my calling. Don't call yourself the best, my bro, I'll make you fall back. And if you do, schrijf het in hoofdletters van is all caps. Forever artists and forever warm all that. They'll never get to do wat ik gedoen het nooit heb. I want no 2 to 3, ik praat van alle road tracks. Rappers wat geruggerd, laatst jaar is aan no concept. En duidelijk, hoe de jallen zijn nog steeds zie. Ik heb jou lang al geweest, mijn broer, ik lief die. Go smoke maar 23's, ik Jordan op het jeentje. Maar kort zoals David met haar broer, niks kan mij ontbreek niet. Je hoeft het niet te liken, maar respect het. Die hele game was opgelucht toen ik een gestip het. Ik moet voor MC en Azemi ook mensen als die beste ziekte was. En als ik lang al infected. Sais, lang al infected. You have no choice but to respect it. Ik moet voor MC en Azemi ook mensen als die beste ziekte was. En als ik lang al infected. Ja, van een gesessen. 10223.9797. That's what I all try to mention. Yeah. Hey, still representing. Maak je goed te wijs. Ik is terug van die dal af, maar je ziet.